Nou, ik ben Lucie en een hele leuke, interessante beurs. Met heel veel verschillende bedrijven. Ha, beeld. Beeld en geluid. De opdracht. Vertel, wat is bedrijf dat en wat wij voor je betekenen kennen. Ons bedrijf zit in de beton, waterbouw en heiwerken. Wij werken hier in Noord-Nederland. Wij verkopen daarnaast Friese, Zweedse hoezen. En ja, alles met elkaar kunnen wij gewoon een mooie wedding en een mooie fundering voor wat voor objecten ik voor je meidje. Waarom moet je muis wezen moeten? Wij hebben een verschillende ervaring en we kennen alles goed doorzien en daardoor voor je een hele economische aanbieding doen. Hallo, ik weet niet wat ik moet zeggen, maar het is een hele leuke beurs. Ik heb een oogje op jou. Waar moet ik naar kijken? Oh, hier zeker. En Collectief die beveiligt op bedrijventerreinen door middel van camera's. En we hebben nu ook een website, ikmeld.nl. En als je dan een melding wilt doen voor